In de eerste aflevering van Een Goed Idee zagen we de kindermoestuin in de Tuinwijk. Samen met vrijwilligers en ouders werken kinderen hier elke vrijdag in hun tuin. Aldoende leren ze wat groenten zijn. Dat je die kunt poten en dat tomaten niet zomaar uit de supermarkt komen, maar uit een zaadje in de grond. Deze keer maken we kennis met andere kinderen en we zien wat zij zoal doen in hun tuin. Ik ben Joël en dit is mijn vriendje Jaap en dit is mijn tuin. Hallo, ik ben Sjanaïs en dit is mijn tuin. Ik ben 7 jaar. Hallo, dit is Evelien. Evelien is 8 jaar en dit is haar tuin. Ik ga slaapplanten en pak zooi. Wat is dit ook alweer? Ja, een braam. Een braam, oh ja. Je laat hem mooi staan tot volgend jaar. Wat is er nou met je tomaat gebeurd? Ik denk dat hij wel een beetje verrot is. Verrot, ja, jammer. Gelukkig staat er nog wel een paar tomaatjes aan voor die ging verrotten. Nee hoor, die kwam er dit jaar. Of had je het nou eigenlijk wel over die braam? Ja, die braam komen volgend jaar. Oh mijn god, wat zullen we voor doen? Ik ga nou als onkruid eruit. Ja, een kleintje. Ik heb deze net uit mijn tuin gehad. Dit is een wortel. Dit zijn radijzen, die zijn klaar en die kan ik lekker opeten. En we gaan lekker van smullen en we gaan lekker salade van maken. Die zijn handen hoor. Dus wie is dit tuintje dan? Ja, wat is dat? Een regenworm.
Wanneer?